Je speelt letterlijk de eerste viool. Zo moet hij ook klinken, hè? Nou, ik weet niet of hij zo moet klinken, maar zo klinkt hij van mij. Het is een ongelooflijk geluk dat ik hierop mag spelen. De Stradivarius. Kijk maar even hoe mooi ze eruit ziet. Hij is prachtig, hè? Alleen met een Stradivarius bereik je dit niveau? Nee, natuurlijk niet. Ik ben begonnen op mijn eerste viool die ik nog van mijn vader gekregen heb. Daar heb ik heel lang niet van geweten wat het was. En toen zei iemand, het is een Mast uit Marseille. Kostte 10.000 gulden toen. En daar heb ik heel veel op gespeeld, ook heel veel platen mee gemaakt. Toen heb ik een Jean-Baptiste Viom, ook een hele mooie viool. En ja, toen werd het bekend dat in het wereldje dat ik graag een Stradivarius wilde hebben en ook nog het geld had om hem te kopen. En toen, toen vlogen ze als vliegen om een zwam, vlogen ze van over de hele wereld naar me toe. Met allerlei verhalen en toestanden. En toen ineens uit Aken, hier om de hoek, van een vioolbouwer die hem van zijn dochter gekocht had. Die toen ze deze viool kreeg, ze had les van Zuckerman. Iedere week op en neer naar New York. En toen door die viool kwam er zoveel presseroemel omheen dat ze helemaal geen zin meer had om te spelen. En na een jaar heeft hij in de kast gelegen en toen zeiden de ouders, vind je het goed dat ik ermee naar André ga? Ja, ik was er meteen verliefd op. Ik zocht een viool met een Maria Callas klank. Dus heel hoog, maar ook heel laag. Dus... Dat heeft hij ook maar ook. We zitten allebei en dat is echt een genot om te spelen. Dat is echt... Kun je nog ontroerd raken van jezelf, als je jezelf zo hoort spelen? Nee, ik raak nooit ontroerd van mezelf. Je moet altijd oppassen dat je goed speelt. Ik sta niet... Je staat niet weg te dromen. Nee, natuurlijk niet. Als je wist wat ik allemaal dacht als ik zat te spelen. Van, hey, die lamp die hangt fout, of daar zit iemand te slapen, of het klinkt niet goed achter me, of ik ben niet goed... Je moet constant... Ik zou wel eens willen weten, ze kunnen toch hersenfuncties... meten wat er allemaal in mijn kop rondgaat op zo'n moment dat we op de bühne staan. Dat nee, is een drama. Is dat een drama? Huh? Is dat een drama wat allemaal in je hoofd omgaat? Een drama? Ja? Nee, dat zou ik het niet wel noemen, nee. Nee, maar daar gaat een heleboel om in mijn hoofd. Blijft deze Stradivarius nu de rest van je leven bij je? Och wat, ik zou het niet weten. Ik ben daar heel gelukkig mee. Er zijn nog een heleboel Stradivarius, maar misschien nog betere of nog fijnere. Alleen, het is een beetje als een liefde, hè. Het is... Er zijn heel veel vrouwen op de wereld, alleen die ene, daar heb je iets mee. En dat heb ik nu met deze. Ik heb begrepen dat jij redelijk snel ontvlambaar bent. Je bent gauw verliefd. Maar de grote liefde blijft toch je viool? Nee, Marjorie. Maar qua beroep is het dan denk ik wel mijn viool. Ja, maar wat beroep is, een stom woord. Het is eigenlijk mijn leven. Ja. Maar ja, ik kan niet met een viool naar bed, dus... Terwijl je dat als kind wel deed, hè? Nou, eigenlijk, ik praat mezelf tegen, want ze gaat wel mee naar boven. Gewoon omdat ik er zo zuinig op ben. Je kunt niet nu naar een winkel gaan en zeggen, geef me er nog twee en pak ze graag in. Het is heel uniek. Violen zijn een heel uniek ding. Je ziet het alleen al, hè. Lijkt op een vrouw, vrouwelijke vormen. Ze trilt als je hem bespeelt. En als je er niet regelmatig op speelt, dan loopt ze weg. Dan gaat hij niet meer. Dus het heeft toch wel overeenkomsten met een vrouw, denk ik. In hoeverre is het ook een heel angstig bezit, de Stradivarius? Nee, ik ben daar helemaal niet angstig voor. Je moet daar reëel mee omgaan. Jojo Ma heeft een keer zijn Stradivarius cello in een taxi in New York laten liggen. Oké, die was gelukkig een eerlijke cab driver, die heeft hem teruggebracht, maar dat gebeurt mij niet. Ik heb heel veel momenten dat ik zelf niet op de viool kan passen, dus er is gewoon iemand die op de viool past onderweg als we op reis zijn. Ik vind dat, zo doe ik dat en dat is ook fijn en dat daar heb ik ook een gerust gevoel. Kan ik aan jouw vioolspel nu horen in welke stemming je bent? Dat zou je eigenlijk aan anderen moeten vragen. Ik denk zelf dat je, als ik op de bühne sta bijvoorbeeld,
dan gaan er 100.000 dingen tegelijk door mijn hoofd. Ik ben met het spelen bezig natuurlijk. Hoe speel ik? Hoe gaat het samen? Wat hoor ik achter me? Wat doet de zaal? Hoe reageert het? Ik zie een lamp fout hangen. Ik ben met mijn teksten bezig. Er gaat heel veel door je heen. En dat is, het is meer, denk ik, cool je verstand bij elkaar houden dan... ik speel iets romantisch en dus ben ik ook romantisch. Ik denk niet dat je het zo... Ik ben daar gewoon natuurlijk met mijn beroep bezig. Weliswaar een heerlijk beroep en het ziet er allemaal heerlijk uit en het klinkt goed en het klinkt allemaal alsof het vanzelf gaat. Maar dat is natuurlijk omdat we keihard gewerkt hebben dat het zo gaat. Word je altijd vrolijk van je eigen muziek? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat ik... dat de muziek ontzettend helpt, ook voor onszelf, alhoewel het ons beroep is. Dat als wij wel eens van een hele lange reis ergens aankomen en komen dan net op tijd voor het optreden of, en je speelt dan de eerste noot, dan voel je toch dat dat enorm helpt om weer... Nee, het is natuurlijk zo, als wij zo'n avond spelen, dan worden we zelf ook opgepept daardoor. En we hebben dan heel wat glaasjes wijn nodig in de bar om weer naar beneden te komen. Zijn er nou ook stukken die je bewust niet speelt omdat de emotie dan te hoog bij je oploopt? Nee. Ik kan niet hoog genoeg oplopen. Nee, ik denk dat emoties, daar gaat het toch om. Daar gaat het om. Je vindt jezelf ook een emotioneel mens? Ja, ik denk dat ik mijn gevoelens, zeg je dat, heel makkelijk toon en ook heel emotioneel bezig ben. Waarmee kan ik bijvoorbeeld een gevoelige snaar raken? Nou, probeer maar eens wat. Maar je hebt niet iets waar je niet... Ja, ik kan nu heel flauw zeggen begrafenissen, maar dat ligt voor de hand. Ja, dat ligt voor mij helemaal voor de hand. Ik zie wel eens mensen begrafenis toespraken houden, zonen voor vaders of nou, dan zit ik met zo'n verbazende, wekkende ogen te kijken hoe dit kan. Want ik zou het niet kunnen. Ik krijg nog geen woord eruit. Dat zou ik helemaal niet kunnen. Toen mijn vader gestorven was, moest ik tegen de aanwezigen zeggen of ze naar de koffietafel kwamen. Ik weet niet hoe ze het begrepen hebben, maar ik kon het niet. Is de viool altijd je reddende engel? Ja, ik denk het wel. Die viool is... Ik denk even snel terug. Mijn schooltijd en... Ik heb ook andere instrumenten gespeeld natuurlijk om te proberen ook nog. Maar die viool is steeds daar geweest. Ja, dat is eigenlijk wel leuk dat je het zegt. Het is eigenlijk mijn door de viool ben ik eigenlijk wat ik ben. Het is ook een stuk van mijn lijf eigenlijk. Ik denk dat mijn droom, mijn grote droom intussen is om de klassieke muziek, ja, dat is een groot woord, hè, maar zeg maar, de muziek op een klassieke manier gespeeld en toch ook de klassieke muziek aan een groter publiek te brengen. Ik denk dat daar heel veel te doen is, vooral door de muziek niet te veranderen of van niveau te verlagen of een dreun eronder te zetten, zodat Jantje en Pietje het ook kan begrijpen. Nee, door de manier, laat maar zeggen, de hoogmoedige manier van, nou, jullie begrijpen toch niks van muziek, dus houden jullie maar je mond. Dat heb ik nooit begrepen vroeger. Dat er gezegd werd, heb jij verstand van klassieke muziek? Wat verstand van klassieke muziek? Ik bedoel, je kunt het wel leren, maar het is niet zo dat je a priori uitgesloten bent van de klassieke muziek als je er geen verstand van hebt. En dat is wat ik probeer te doorbreken. En om die droom te verwezenlijken, heb je af en toe misschien wel een nachtmerrie? Het is een mooie vergelijking, maar ik heb... Nee, ik heb wat dat betreft helemaal geen nachtmerries. Er zijn... ik wil niet zeggen dat het allemaal heel makkelijk is om in deze tijd 120 man aan de praat te houden. Maar het is... ik heb een karakter dat als ik eenmaal muziek sta te maken en ik...
en ik merk dat het allemaal gaat, dan vind ik het ook hartstikke leuk om te doen. Er zijn natuurlijk spannende momenten. Ik heb net mijn contract met ZDF, dat is het Duitse Fernsehen, voor 4 jaar verlengd. Dat is natuurlijk een fijn gevoel. Ik heb mijn contract met mijn Duitse promotor voor 4 jaar verlengd. We hebben in Japan een verlenging van 3 jaar. Dus ja, dat zijn toch geruststellende ideeën dat je denkt, zo, dan kunnen we weer een tijdje voort. Maar je moet het dan nog even doen. Dus dat zijn wel spannende momenten natuurlijk. Betekent die contracten, betekent dat nu ook dat je langzamerhand afscheid van Nederland gaat nemen? Nee, want die Duitse promotor betekent Europa. Dus dat zit, die doet heel Europa, daar zit Nederland ook in. Ja. Ik denk dat ik gewoon op de bühne probeer over te komen als gewoon mens. En niet als een of ander klassiek iemand. En ik denk dat ik dat meegenomen heb uit mijn vorige leven in de klassieke muziek. Dat was een enorme drempel altijd. En ik begreep nooit waarom. Want achter de bühne waren al die muzici gewoon mensen die zeiden, God, het is hier te koud of te warm en ik wil meer geld. En dan op de bühne was het ineens allemaal een soort theatertje. Dus ik probeer gewoon op de bühne ook gewoon mezelf te zijn. Ben je makkelijk in de omgang? Ik geloof het wel. Ik ben heel eerlijk. Ik heb mijn Marjorie zegt altijd, als je iets geheim wil houden, moet je het niet aan André zeggen. Want het is meteen wel eruit. Dus ik ben heel, heel open en eerlijk. Je ziet aan mij wat ik denk. En wel veel eisend, denk ik. Dat wel. Ja, dat is heel wat anders natuurlijk dan... Makkelijk in de omgang is, vind ik, mensen waarvan je, daar zie je aan wat je daaraan hebt. En veel eisend, dat is natuurlijk omdat je iets in je kop hebt, je wil iets realiseren, ja, dan moet dat ook zo gebeuren. Je hebt dan wel een kasteel, maar je gedraagt je niet echt als een kasteelheer. Nou, ik weet helemaal niet hoe kasteelheer zich gedragen. Maar ik ben gewoon mezelf, of ik nou hier ben, of op de bühne, of in de bus bij mijn orkest. Mensen plakken graag etiketten op alles. En dan zien ze me op de bühne staan en zeggen, oh ja. Ja, niet mijn publiek hoor, die vinden het prachtig, maar zo critici of zo. Die denken, ja, een paar walsen spelen en, of op een kasteel wonen. Het is gewoon, al die etikettenplakkerij, dat is heel vervelend eigenlijk. En dat doet me ook heel vaak pijn. Ik heb ooit de eerste cd van je gekocht, Second Walls. En dat heb ik toch moeten uitleggen in mijn kennissenkring. Hoezo? Hoor je dat vaker? Ja, natuurlijk. Ja. Ik weet ook niet waarom. Toen is eigenlijk het bewijs geleverd van de stiekeme luisteraars. En mensen die niet durven zeggen dat ze het mooi vinden, maar het eigenlijk even mooi vinden. Ja, ik weet ook niet waarom dat is. Ik weet het echt niet. In landen als Japan of Amerika is dat veel minder. Daar komt gewoon de jeugd naar mijn concerten om toch op dood te vallen gereden, omdat ze het leuk en mooi vinden. Maar dat kun je hier in Nederland niet maken, zeg. Of ben je een andere jeugd geweest, ja, dan ga je toch wel helemaal af. Als ik Strauss nog had kunnen interviewen, wat was dan zijn mening over André Rieu geweest? Nou, dat weet ik echt niet. Dat is natuurlijk wat mij dagelijks bezighoudt. Ik speel heel veel Strauss. Ik vind het fantastisch om te spelen. Ik lees heel veel over hem. En ik denk dat ik het in speel zoals hij het gewild zou hebben. Maar dat weet je toch nooit. Je weet het. Er zijn zelfs opnames nog van toen. En hij heeft dat allemaal heel anders gedaan. Maar ja, God, we leven nu en ik denk zonder dat iemand zijn partituren speelt die alleen maar witte velletjes met zwarte bolletjes erop zijn. Als ik ze niet speel, dan blijven het witte velletjes met zwarte bolletjes. Dus ik hoop dat hij het leuk vindt dat ik veel van zijn muziek speel. En met veel plezier. Maar hij lijkt in heel veel opzichten erg op Strauss, hè? Heb je wel bijvoorbeeld een foto van Strauss gezien? Ja. Dat is alles behalve ik, hoor. Nee, maar ik bedoel de wereld eromheen. Ja, ik snap wat je bedoelt. Het is, dat is natuurlijk, denk ik, in zijn tijd was het... zij waren de beroemdste muzici die er waren. Überhaupt de beroemdste mensen die er waren. Het was echt waar. Achter de laatste bladzijde van de krant was de politiek en de rest was Strauss. Het was onvoorstelbaar. Ze hadden zo'n ontzettende uitstraling en de pers die stond er bovenop. Ja, dat is nu, de paparazzi stonden om hun huis en ze konden geen stap zetten
Of de pers wist het en het was gewoon een beetje zoals bij mij nou. Strauss kwam dus af en toe ook in de boulevardpers terecht. Hij had daar een medicijn voor en hij ging Morgenblätter schrijven, componeren. Ja. Ja. Is dat ook iets voor jou? Nou, ik pretendeer helemaal niet dat ik walsen kan componeren zoals Johann Strauss dat kan, want dat is er maar één die dat zo kan en dat was hij. Ik componeer wel de laatste tijd samen met Jean-Philippe, mijn broer. En dat is heel erg leuk en heel erg inspirerend. Maar een wals componeren zoals Strauss dat deed, dat moet je toch wel even van andere huizen komen. Dat is echt geniaal wat hij gedaan heeft. En die Morgenblätter, die spelen we nu in het nieuwe programma. En mijn tekst gaat ook een beetje zo de inleidende tekst over deze aangelegenheid en allemaal. Dit is zo'n ontzettende geniale wals. Je hoort letterlijk de roddels erin. He, als je hier... Pom, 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 pa, di, di. Dat is gewoon... En dan is er pa, di, di, ja, di, jam, pa. Heerlijke thema's, echt. Het is gewoon echt... Ook zijn broer Eduard heeft een polka geschreven, Baanvrij. Ja, het is gewoon een trein die je hoort langskomen. Het is heel, heel geniaal gedaan. Ik vind echt... Hij kon letterlijk... Het breken van een glas of het kreuken van papier, dat kon hij op muziek zetten. Dat vind ik knap. Dat jij componeert klinkt mij als nieuws in de oren. Is dat een nieuwe weg die je inslaat? Ach, je kunt het niet zien als een nieuwe weg. Het is iets wat ik eigenlijk heel lang gedaan heb. Ik heb heel veel geïmproviseerd en gecomponeerd. Jean-Philippe ook. Maar beide hebben we het eigenlijk nooit zo echt naar buiten gebracht. Maar nu we het samen doen, nou is het ineens alsof we... samen durven of kunnen, daar komt ineens iets uit en dat is hartstikke leuk en dat zetten we op papier. En daar hebben we al een paar van op de plaat gezet. Wat dat betreft is het vuur van André Rieu nog lang niet gedoofd. Oh nee, nee. Nee, ik denk dat pas dooft op het moment dat ik mijn laatste adem uitblaas. Maar dan ben je 120, toch? Absoluut, ja. Ja. Ben jij een open boek? Een open boek? Nou, ik denk dat ik wel... En dat is denk ik een deel van mijn succes, dat ik op de bühne gewoon ben die ik nu ook ben. Of zoals ik in de tuin loop, of thuis in de keuken zit, of thuis ben. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Mensen zien vaak op de bühne een theatertje. Of het nou theatermensen of muzikanten zijn. Ik ken een heleboel muzikanten en die zijn achter de bühne hele andere mensen dan op de bühne. En dan denk ik, waarom doe je dat toch? Doe toch gewoon, wees toch jezelf, vinden mensen veel. Ik weet nog heel goed, ik was in Berlijn en zag een concert van Maurice André. En dat is een ontzettende, innemende, aardige man. En die is op de bühne ook zo. Die komt daar binnen in het ICC in Berlijn, 5000 man, loopt naar beneden en doet even zo tegen het publiek. Ja, dat doet geen enkele solist, zwaaien tegen de mensen. Maar omdat hij dat deed, had hij ineens in dat ene gebaar alle mensen voor zich gewonnen. Ja, speelt hij ook nog eens Engelen van de Hemel. Maar... doordat er altijd een kleine contactje was een succes van ontzettend. Dat is ook een deel van jouw succes, dat contact met het publiek? Ja, zeker. Ja, ik denk dat mensen dat heerlijk vinden. Want verrekt, dat is een gewone vent. Die is net zoals wij. En niet mensen willen graag dat ze iets meer hebben dan alleen maar dat... ik kom niet alleen maar op de bühne om te laten zien wat we kunnen... maar ook om samen iets te hebben met die mensen. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Ben je nou dagelijks bezig met je populariteit? Geniet je daarvan? Poeh, wat een vraag. Of ik daarvan geniet? Nee, niet zo hoogstens als ik in een rij sta bij een vliegveld... en ik merk dat de juffrouw bij de X-ray mij herkent... en dat ik dan door mag of zo. Dat is dan even leuk natuurlijk... Of bij de paspoortcontrole, dat ze, I always look television and I see you. En dan, hups, en gaat dat wel makkelijker. Maar dat is dan genieten, maar
voor de rest geniet ik niet van de populariteit, om wat voor reden dan ook. Ben je trots op jezelf? Het is een diepteonderzoek, hè? Trots op mezelf. Dat kan ik niet antwoorden. Ik denk... Blij met jezelf? Dat ik daarop kan zeggen dat ik wel... Als klein jongetje was ik heel ongelukkig. Ik voelde dat ik van alles in me had, maar het nog niet kon. En nu word ik eigenlijk steeds gelukkiger, omdat ik denk, hé, dat was het wat ik wou. En als je dan dingen gerealiseerd hebt waar je heel lang van gedroomd hebt, dan is dat een soort bevrediging. Ja, ik denk dat bevrediging een heel belangrijk woord is in een mensenleven. Je bent zo gedreven, ben je daardoor ook vaak eenzaam? Nee, ik denk niet dat ik eenzaam ben. Ik denk, toen ik jong was en ik kwam naar de repetities of de concerten van mijn vader en ik zag daar solisten af en aankomen die een of andere schaduw achter zich hadden. Dat was dan de vriendin of de vrouw, die droeg dan de vioolkist of wat voor kist dan ook. En die kwamen dan een concert doen, een half uur, en dan gingen ze weer en dan... Dat dacht ik, zo'n eenzaam leven, dat wil ik niet. En dat is misschien ook de reden waarom ik een eigen orkest wou hebben. Omdat ik dan niet alleen muziek kan maken op mijn manier, zoals ik dat voel dat het bevredigend is. En aankomt bij de mensen, maar ook omdat we daardoor altijd samen zijn. Het is best wel een fijn leven. Ik denk dat je met humor en met muziek ontzettend veel kunt oplossen. Ik hoor bijna dagelijks, of op mijn website of in brieven, dat mensen... zo gelukkig worden van de muziek en die ik maak. En ja, dat vind ik toch wel ontzettend leuk als ik dat hoor. En dat, afgezien van het feit dat mensen in een rolstoel mijn concert binnenkomen en lopend de deur uitgaan, wat echt gebeurd is, dan denk ik, kijk, hè? Wat dat betreft zijn af en toe je optredens misschien wel een beetje Jomanda-achtig, ja. Met alle respect. Ik denk, dit is natuurlijk onzin dat dagelijks gebeurt, maar het is natuurlijk... Neem nou zelf. Je zit verkouden thuis, het regent buiten en ineens komt er een vriend langs. Verrek, na 10 minuten ben je verkoudheid vergeten en die hele depressie is al weg. Zo is het, dat is nou eenmaal zo. Dat is bij iedereen zo, heel klein of groter. Dus muziek kan er al helemaal aan bijdragen. En als je dan ook nog muziek speelt, waarvan ik, en die gave heb ik, dat ik precies weet hoe je een zaal moet bespelen, omdat ik het ook zelf gewoon heel leuk vind om te doen. Ja, en dan moet ik toch Johann Strauss noemen en zijn broers, die zo'n ontzettende geniale muziek geschreven hebben, waar zo'n levensvreugde uitspreekt, dat gewoon iedereen daaraan mee moet doen. Ik heb 120 man in dienst, als eenling. De banken zeggen ook, ja meneer Rieu, als er iets met u gebeurt, dan houdt het hele zootje op. Ik zeg, ja, dat is wel zo, maar er gebeurt niks. Ja, snap je? Dus je moet echt een beetje... Ja, ik denk mijn sjoggen zijn om dit te kunnen doen, anders dan gaat het niet. Maar ik schijn zoveel vertrouwen uit te stralen naar de mensen dat ze toch... Ja, het was net als het eerste orkest, Salonorkest. Heb ik gezegd, jongens, we gaan een jaar lang studeren. Ik heb geen optredens, ik heb helemaal niks. Ik heb alleen een idee in mijn hoofd. Later met Strauss-orkest, idem dito. En toen moest ik toch maar... We zijn met 15 man begonnen. We 15 muzikanten bij elkaar zoeken. En zeggen, heb je zin om in koude zaaltjes met mij te gaan repeteren? Ja, dat moet je dan toch zo overtuigend zeggen dat het... Ik heb die mensen gevonden. Dat is er wel eentje, de eerste repetitie. Het was ook echt koud. Was in het zaaltje, geloof ik. In de school waar onze jongens op school zaten. Ja, daar ging ook in de vakantie de verwarming uit. En daar mochten we dan repeteren. En Marcia had een soep gemaakt waar we onze handen aan konden warmen en broodjes. En toen stond er eentje na 5 minuten op en die zei... Ah, ja, een beetje 3/4 maand in de kou spelen. En die is opgestaan en nooit meer teruggekomen. Jongetje was ik heel ongelukkig. Ik voelde dat ik van alles in me had, maar het nog niet kon. En nu word ik eigenlijk steeds
gelukkiger, omdat ik denk, hé, ja, dat was het wat ik wou. En als je dan dingen gerealiseerd hebt waar je heel lang van gedroomd hebt, dan is dat een soort bevrediging, ja. Ik denk dat bevredigingen heel belangrijk woorden zijn in mensenleven.